jongelui, een verrassing. Vandaag gaan we lekker rekenen. Maar wat saai, toen zei ze gisteren nog dat ze vandaag het ging vertellen over energie. Oh ja, dat is waar ook. Er zijn verschillende soorten energie. Je hebt de wind, de zon, water en aardwarmte, die zijn gratis. En je hebt elektriciteit en kernenergie. De zon is een hele grote energiebron. De energie die door de zon wordt opgewekt is 1600 keer zoveel energie als wij op de hele wereld gebruiken. De zonnewarmte kun je gebruiken om energie op te wekken. Dat doen we bijvoorbeeld met een zonnecollector. Wat is een zonnecollector? Een zonnecollector bestaat uit een gebogen buis met een zwarte metalen plaat. Doordat een zwarte plaat de zonnewarmte absorbeert, wordt de plaat in de zon heet. Men noemt dit systeem ook wel een zonneboiler, bijvoorbeeld voor warm douchewater. Maar dus is toch ook heel veel van die zonnecellen op de daken van de huizen? Inderdaad. Uit zonnelicht kun je ook elektriciteit opwekken door zonnecellen. Want wanneer er licht op een zonnecel valt, ontstaat er elektriciteit. En wie zit dit met de wind? Ja, windenergie werd in Nederland al eeuwen gebruikt. In ons land stonden windmolens om koren te malen of het water in de polders op peil te houden. Oh, oeps. Viespeuk. Dat is natuurlijk een heel ander soort energie. Sorry. Wind geeft duurzame energie en je ziet steeds meer van die lelijke windmolens met grote wieken die een generator laten draaien. Is een generator hetzelfde als mijn fietsdynamo? Ja, zeker, maar dan wel een hele grote dynamo. Maar nu wil ik het hebben over stromend water van een rivier. In bergachtige landen wordt de kracht van het water gebruikt om elektriciteit te maken. In de rivieren wordt een stuwdam gebouwd en het water stroomt omlaag door een turbine en die drijft een grote dynamo aan. Help, ik ben bang voor onweer. Tja, elektriciteit komt soms spontaan uit de lucht vallen. In bliksem zit heel veel elektrische energie die we op dit moment helaas niet kunnen opslaan. Maar hoe maken ze dan elektriciteit? In elektriciteitscentrales natuurlijk. En daar worden meestal brandstoffen voor gebruikt. Water wordt verwarmd tot stoom. De stoom laat een turbine draaien en dat drijft weer een grote dynamo aan. Je kunt elektriciteit toch ook opslaan in een batterie? In een batterij of een accu kun je elektriciteit vasthouden. Je hebt ook oplaadbare batterijen en die gaan natuurlijk veel langer mee. Hé, wat is kernenergie, meneer Toon? Elektriciteit kan ook worden gemaakt met kernenergie. Dat gebeurt in een kerncentrale. Ja, bij kernenergie blijft er meestal radioactief afval over en dat is gevaarlijk. Wie moet het in de toekomst met energie? Energie maakt ons leven gemakkelijker en daardoor gebruiken we steeds meer energie. We moeten er zuinig op zijn, want milieuvervuiling is een groot probleem. Duurzame energie is eigenlijk het beste, want het is schoon en het raakt nooit op. Die gaat zo nog over aardwarmte. Aardwarmte ontstaat door temperatuurverschillen tussen het aardoppervlak en het warme water diep in de aarde. Warm water in de grond? Jazeker, grondwater op een diepte van 100 meter is warm. Dat wordt opgepompt en 's winters gebruikt voor de verwarming van gebouwen. Minder diep koud water is ijskoud. En dat wordt weer gebruikt voor koeling in de zomer. Met aardwarmte kun je wel tot 60% op de energiekosten besparen. En weet iemand hoe je nog meer energie kunt besparen? Ja, met spaarlampen gebruiken ze veel minder elektriciteit. En die gaan er nog veel langer met. De thermostaat van de centrale verwarming een graadje lager bespaart al heel wat op het gas. De tv of de pc op standby laten staan kost ook elektriciteit. En daar gaat alweer de bel. We moeten dus zuinig zijn met onze energie. En dat is goed voor het milieu, maar het is ook goed voor je portemonnee. Tot morgen, jongelui.